Hij heet de Friulano, de Tokaj Friulano eigenlijk. Voluit, voor wat erin zit. Witte druif, het Collio, weet je, noordoosten van Italië. En daar lachen die wijnmakers zich helemaal slap. Waarom? Omdat die Tokaj Friulano, dat is dus het alias van de Sauvignonnas. Sauvignonnas die in Chili tot groot leed heeft geleid. Daar hebben we hem heel lang voor de Sauvignon Blanc versleten. En de Sauvignonnas, dat is toch een... Ja, die levert toch wat ander wit op, hoor. Dus je kunt dat niet zomaar straffeloos met elkaar vergelijken. Sauvignonnas, dat is een beetje lobbig en wee en slap. Dus heel veel van die Chileense Sauvignon Blanc die hier dan naartoe kwam, waarvan ze dachten dat het Sauvignon Blanc was, daar zat iets Sauvignonnas zat daarin. Nou, in het noordoosten van Italië heeft hij zich dus achter een alias verstopt, de Tokaj Friulano. En daar levert het nou weer fantastische witte wijn op. Deze Ronco dai Tassi, ja, dat is superieur wit. Hoe heb ik hem beschreven? Eens even kijken, het is natuurlijk bloemig, compact en appelig, kruisbessig, uitbundig en citrusrijk. En het blijft dus niet aan de oppervlakte, dus het blijft niet een eendimensionale tralala witte, zoals heel veel Sauvignon Blanc moet dan maar tot zich, laat ik zeggen, karaktereigenschappen die vaak aan de Sauvignon Blanc worden toegeschreven. Hier kom ik dan ook nog in tegen de wat peperigheid. De stevigheid van wat gedroogd geel fruit en niet te vergeten, dat maakt hem ook zo karakteristiek, stoer sappige amandelbitters. Hele serieuze witte uit Collio.